Morgen een groot applaus voor deze toppers. En dan gaan we langzaam even naar een beetje rock'n'roll. En dan gaan we dan weer met hip-hop en zo liever elkaar afwisselen. En dan gaan we weer met de rock'n'roll club Crazy Emotion. Op het nummer Candyman. En als ik nog wil proberen, je zit van harte welkom. Yes, Crazy Emotion. Elke vrijdag vanaf 8 uur, wie is de vinger op de zaak, kent je altijd flink komen dansen. Een gezellige rock'n'roll dansavond. En dan gaan we nu hier met een combinatie van Blaze en Heatwave. Just cut on me, mommy, just Blaze. En je wordt aanmoedigen, hè? Mommy, now pick it up. Hey, back to getting ready. Keep me gully with my sex. Nothing is nothing. I'm pushing.
Yes, dat was Blaze. When you dance in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we walk in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. And shout and let it all out, and scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Yes, ik mag met klappen hè. Applaus, super. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Down, down, rockin' with Will I Am in. Oké. En dan gaan we verder met een Steve. We staan al klaar. Heatwave. Oké, dan gaan we verder met een dans van Blaze. En hierna komt weer een beetje rock'n'roll. Dus Blaze mag er klaarstaan. En daarna gaan we rock'n'rollen op Footloopers. En dan de movie mix. Chop in the bando, I don't wanna look like you. Chop in the bando, I don't wanna look like you. Chop in the bando, I don't wanna look like you. Chop, look like you. No, I don't wanna look like you. Look like you. Chop in the bando, I don't wanna look like you. Chop in the bando, I don't wanna look like you. In the bando. Look like you.
Yes, mogen we nog een groot applaus voor de dansers. Helemaal goed, pas er een beetje in, we leggen de warmte. Als je nog kieks hebt, zo waren, maar dat zou nog eens dansen. Hè. Goed, dan gaan we snel even naar de rock'n'roll en dan sluiten we nog een keer af met de movie mix en een paar line dance dansjes. Was je uiteraard allemaal samen met Commodore, altijd gezellig. De movie mix bevat ook weer herkenbare liedjes vanuit de movies. Denk aan Grease, denk aan Annie, maar ook de originele dansen komen aan bod. Maar eerst Footloose. Dan komen we gerust weer door, hè. Voetjes van de vloer. Crazy Motion. Yes, Crazy Motion. En dan gaan we weer met de movie mix. Misschien herkent je hem als je de bio was geweest bij de tafel van Limburg. Daar hebben we hem gemaakt. Sommige stukken zijn echt ingetogen, want ze moesten hem dansen op een tafel. Zo aan de glazen om te trappen. Op de borden. En het bevat alle herkenbare liedjes vanuit de movies. Ik ga af en toe de muziek in zetten, je mag er met zingen, hè? Dat is goed. Dat is goed voor de long. Komt er.
as the dining room proudly presents your dinner. Tie your napkin around your neck, Sherry, and we provide the rest. So do you, hot or good? Why, we all need to serve. Kom met klappen aan. Gewoon richting het einde.
Super, we hadden nog een keer een heel groot applaus voor deze toppers. En ik hoop dat we hier met een beetje rock'n'roll weer de mannen een beetje naar voren komen, want als de dag dat het met één dame al moeilijk dansen wordt, dan staan als het met twee moest doen. Kunt er. We gaan nog return to sender. I gave a letter to the postman. He put it in his sack. Bright and early next morning. En dan komen de dansers van Crazy Motion. She wrote about it. Return to sender. Address unknown. No such number. No such song. We had a quarrel. A lover's spat. Alright, I'm sorry, but my letter keeps coming back. So when I dropped it in the mailbox as any specialty, bright and early next morning, it came right back to me. She wrote about it. Return to sender. Address unknown. No such person. No such zone. This time I'm gonna take it myself and put it right in her hand. And if it comes back the very next day, then I'll understand. Writing on it. Return to sender. Address unknown. No such number. No such zone. Return to sender. Return to sender. En je mag mee dansen hè. Return to sender. Ja, een applaus voor Crazy Motion. En ik ga voor hier met een klein beetje line dance, dansje, of fun dansje. De danser gaat zich steeds, hè. Je mag het proberen met te doen. De laatste ronde. Een hele sessie. Dat was Fundanske Swamp Thing. En dan gaan we hier met Making Your Mind Up. En dan pakken we even een kleine pauze en dan zijn we rond een kwart voor 2 weer nieuw terug. Maar eerst nog een klein beetje rock'n'roll. Ik zou zeggen, kom erbij. Maar dan op, dat liedje is een beetje sneller. Does if you believe that I love that
rock'n'roll dansers van Crazy Motion.